Het is maandag 2 juni, de dag dat. De helft van de Nederlanders het Wilhelmus net moois jonge kind. Een nieuw soort houtjes het luchtsjocht in Friesland. We in de Bientuin les hebben van kikkers. Goeiejoen en welkom bij Bient. Ze hadden een ogrieselijk soort zin om de sporters die het meedogen onder de Special Olympics. Op 13 juni is de opening van het evenement op het Jereveen. Maar spannend is het verzels wel. En een goede tarriering is noodzakelijk, maar een topcoach. Oh. Ingooien aan deze kant. Weggooien. Gooi maar Jan. Opschuiven, even opschuiven. Oehoe. Waar zitten de jongeren op snuntejoen? Op een bank of onder drank? Zo'n jelly, maar jongeren onder de 18 geen drank meer hebben. En de kroeg komen ze echt net meer in. Ze willen vaak zin houden om van het gedoog van leeftijdscontroles af te wijzen. En naar de disco kan ik net meer, want de grutten die vallen om, liek als de Dance Factory of TDF van Beltsum. De groep van 16 tot 18 valt dus boeten de boord. Een impressie van een snuntejoen in Frencher en omkrieken. En we moesten naartoe. Nou, even een zwaai. Mijn ouders wilden mij raar dan gewoon. We komen dan ergens dan. Ik had ze straks nog voor geweest, maar als je zit in mijn boezen. Hoi. De vreten en steun de jongen ben ja, een keer zo drokker worden. Eigenlijk, ja, we konden ooit met 2 auto's makkelijk om. En nu hebben we soms wel eens iets van, nou, er mag nog wel in bij soms. Ja, dat gaat allemaal. Van de 4 weekend is het rijden extreem druk. Dat is echt, ja, dat hebben we vernemen dat sinds januari die kroegen, die leeftijd op scotten moesten naar 18 uur, dat wij het gewoon daar druk mee kregen. Ah man, je hebt zin in wat? Ja. Ah, mooi. Nou, dan moet er iemand bij de beurs lopen, hè? Nee, dat haast net zijn, hè? Dat is hartstikke donder al, hè? Dat ik geen laatste boek zenden van Fiona, nee. Sinds 1 januari is het zo dat de ben wel vaker thuis bent als eerst, dat klopt. Ja. Want hoe wie het eerst? Nou, vaak gaan ze even naar de kroeg daar. En net elke weekend, hè? Ja, meestal gaan we wel nou ja, naar kroegjes hier in Friends of ja, nou ja, dat soort dingen. Maar dat kinderen wel weer net meer, ja. Maar we komen ook wel bij keetjes die nou, ik denk wel 4 of 5 jaar leeg staan, die we helemaal op nieuw leven inblazen binnen, helemaal netjes maken binnen. En daar ben ze nu weer actief. Wat eigenlijk, nou ja, terug een oudere broer vroeger opzet weer, die is al lang het huis wij. En nu had een jongere broer, die had nou het idee maar op van, nou, wij beginnen ik maar weer, want we kennen het dan niet aan kroeg daar. En dat zeiden ze dan ik wel eens. Ik moest maar hun nog aan. Ik zei, geef hem nog aan op stap. Ja, wat maken we dit ziekje, want we moeten dan niet drinken. En hij de man vindt het wel goed dat ze een biertje krijgen. En ik heb in al die keten waar ik ooit west aan en nooit in zo'n die laveloos weer. Nou, we zitten vaak op de bank. Ja, want ik kan eigenlijk nergens heen. En soms naar keten. En bij iemand thuis dan, daar is vaak wel drank. Ik het vergelijk met hoe dat nou gaat. Ja, misschien ben ik op feestjes waar het wel geen taszicht is. Of gaan ze naar keten, weet ik net niet eens van weet waar dat precies is. En dan denk ik wel eens na hoor, van zo de politie wil weten wat ze wezen, maar als ze al oproepen worden voor een call midden ergens in de landerij. En zo'n ze dan wel weten wat ze wezen, maar weet de jeugd wel wat ze dwaan maken. Nou, meestal ga ik gewoon nog in Frunta en dan drinken we daar wat. Maar ik zorg er gewoon voor dat ik nooit te vol drink. En dan, ja, jij met alles aan het letten wel. Maar dan nooit knal bezopen best. Nee. Dat valt best mooi. Ja. Maar hoe doe je hem dat dan? Let je hem er zelf op of let je hem op mijn koor? Of... Nou Ja, we letten op elkaar We letten nog eigenlijk. vooral op elkaar, want als we in een kate binnen is er eigenlijk geen toezicht meer op. En nou ja, als we bijvoorbeeld in kroegjes wieden, daar wieden altijd wel mensen gewoon die daar toezicht op houden, maar dat heb je nog niet meer. Dus. Ja, ik drink zelf net, dus ik kan er net vol over oordelen. Dat die krijgers mij daar ook werd. Ja, ik vind het prima dat ze net roken in een kroeg. Maar ik kan me wel voorstellen dat een soort mensen toen al zijn van nou, dan is stappen voor u
minder. Ja. En ik vind het, ja... Ik denk dat ze thuis bier drinken, maar waarom nog net in een kroeg. En ik denk dat een kroegbaas toch wel... ze hebben een sociale hygiëne, dus ze weten dat ze ergens mee bezig zijn, dat ze er om denken moeten. Ik ben 10 maal 18 geworden, dus ik heb een paar maanden les van gehad. Ja, koest het echt vernemen in de kroeg? Ja, dan komt in Fransjes, komt de bocht bijvoorbeeld net meer in. Dat is toch raar? Klopt. Nee, dat is de 2 jaar best geregeld in de wedstrijd ook weer gewoon en dan komt het gewoon net meer in. Zo nou en dan ben je weer eens even en dan zou je van we kunnen alleen bij mij zitten en dan geven we dan nou droom riep, weet ik waarin. Om ze laatst nog even het riepste merken. Waarschijnlijk wel, ja. Altijd goed Dat komt. zit al in de plan. Ja. Maar ja, daar moet je een beetje drinken, toch? Nou ja, je hebt altijd wel connecties, hè. Ze kunnen wel naar je wetmaatje, maar je komt altijd wel ombiegen, dat komt wel goed. Als ze op sneeuwtjoen thuis zitten, hè, krijg je dan een drankje van jou? Ja, want laatst had ze haar hier die ik houden hier. En toen hebben we het wel besprutsen van nou, wat wol of geen drank. Nou, en toen hebben we praten, nou, zoveel famkes binnen. En ik heb toen wel voor hun wat mixjes hellen, die ze broeken kennen. Maar mooi mate. En nou ja, zat ze nou hier op een sneeuwtjoen zitten, dan kun ze wel een paar drankjes krijgen van mij. Is de beter op hun? Nou, net beter. Nee, nou zitten we gewoon thuis. Dat mag wel. Tenzij het er dus bezet is, dan zit je in het dan, bushokje. Ja, dan zitten we in het bushokje. Ja, dat is ook een mooi plekje. Ja, het is mooi waar, dat scheelt, hè? Ah, ik heb het kaartje. Je was een drankje van me hebben? Dat is wel waar. Nee, drank dat maar net, hè. Ben ik een 18. Oh nee, dat is examen. Ken het. Wat bist je? 16. Jens, toch? Ja, uiteraard. En hoe komt zo die sneeuwtjoen nou terug? Ja, een beetje vervelen, niks doen. Net als Jeugdhonk hoor. dan? Nee, dat is niks. Waarom net? Dan krijg je een bier mooi en dat soort dingen. Dus. De kroeg komt ze net in. Nee, ja, er komt wel iemand mij om de kool, dat is ik niks, nog. Dus dat zit weer een beetje. Weet je reclame van de kroeg? Ja. Hebben we 2 helemaal zetten? Misschien. Ik zit vooral altijd in de keten of hier of ergens anders en dan haalt er wel iemand bier. Want er is altijd wel iemand 18, weet je. Dus maakt niet zoveel uit. Drink je hem nou ik minder of meer of gelijk? Ja, gelijk. De bedoeling wie natuurlijk, dat je hem net met drinken ging. Nee, maar dat houden ze dan nooit in, dat wordt niks, dat kan ik zelf vertellen. Het platform De Nuchtere Fries dat hem dwaande houdt maar jongeren en alcohol is op het stuit dwaande maar een onderzoek naar het drank- en stapgedrag van jongeren. Dadelijk in Bien zorgen we hoe het gaat in de Bientuin, maar eerst de Special Olympics, want over 2 weken dan gaat het wel los op het Jereveen. De spanning die rint op bij de deelnemers zag ik bij het G-voetbalteam van Jereveense Boys. Ze willen goed presteren op het evenement dat 40 teams uit heel Nederland omhouden. Jeffrey van Uffelen en zijn teammaten die binnen er haast klaar voor. En als Tarjering spelen ze een wedstrijd tegen Barger S uit Emmen en kregen help van een vernieuwde trainer. Hey jongens, hebben jullie er zin in vandaag? Ja. Het is bijna 2 uur. Je moet ons omkleden, hè? Ja. Ga je mee? Ja. Nou, Anita, Wat is dat? Hey. houd hem op mee op, ik neem het over vandaag. Mooi, echt een trainer van Jereveen in een huisment als coach. Ja, dat vind ik al een hele eer. En als je de bal niet hebt, een tegenprijs de bal, dan moet je een beetje bij elkaar voetballen. En dan heb je meer kans dat je hem afpakt. En nou ja, dan moet je van die regen niks aantrekken, maar dat is natuurlijk hartstikke onbelangrijk. Heel veel succes jongens, hè? En zet hem op, hè? Ja. Oké. Nou, wat hebben we nou? Winnen! Winnen, oké. Hey. Lawaai genoeg aan hem. Ja. Nou, zet hem op, hè? Let's go boys! Klaskerel.
2 gelijkwaardige teams hebben gemaakt. We spelen ook allebei in dezelfde klasse. Vandaar dat we nou ook tegelijk nu heel toevallig ook moeten voetballen. En vorig weekend hebben we tegen elkaar gevoetbald. En toen had G1 wel gewonnen. Maar ja, het had ook andersom kunnen zijn. Naar de goal, Jeff, naar de goal, naar de goal, naar de goal. Oh, Jeffrey, goeie bal, Jeffrey. Andere kant op, Jeff. Oeh, dat is een goede goal. Pasen. Oké, netjes hoor. Netjes, jongen. En kijk naar Jeff. Oh, dat is jammer. Opletten in het midden, opletten. Oké, dan hebben we hem. Niet. Opschuiven, even opschuiven. Oeh. Oh. Hé, omdraaien, weet je waar de bal is? Nu. Deze is... Oh. Kom op, jongen. Hij ligt van dood op de grond. Hij begint weer te leven. Ja. Kom op, jongen, kom op, weer. Hey. Wat een goede goal. Ja. Wat een mooie treffer voor jou. Gaat goed, hè? Ja, Ik had ook een goed schot. Wie? Ik. Ja, hij was geweldig, jongen. Vertel, het was een goal, hè? Ja. En onze laatste man, prima, hè? Hij heeft goed onder controle, jongen. Het kleine veld kan een voordeel zijn, Ja. maar kan ik een nadeel zijn. En dan is het natuurlijk weer een nadeel, toch? Nou ja, ik wil krijg de bal dus pakken en ik leer gewoon verder. Dat is toch een mooi waarvoetballer, jongen. Maar dat is ook al verrekte bruin, kijk maar. Ja, dat is mooi waarvoetballer. Maar vies dat mooi met mooi waar? Vies mij Rijn net lekker? Ja, 4, hè? Ik vind dat ze heel aardig voetballen. Ze doen in ieder geval al je geweldig hun best. En ze maken een prachtige goal. Nou ja, we hebben 4 of 5 corners gewoon. En hij zegt... Oh! Dat is wel. Je mag juichen! Mooi weer voetballer, die moet terug. Gefeliciteerd en succes bij de special, hè? En Jeffrey, hard werken, hè? Ja. Als je omkomt, ben ik een beetje lui, hè? Ja, weet ik. Ja, werken, hè? Ik laat het op me afkomen, maar ik verwacht wel dat het wel mooi en leuk zou georganiseerd worden. En dat het hier nou in Heerenveen is, dat vind ik wel mooi. Ja, het zal wel leuk worden. Ja, goede insteek. We gaan de hele winter terug getraind en alles. Dus het kan het op. We moeten gewoon dat scherm we kennen het aan. Dus maar het wordt mooi waarwijzen. Ja, het moet mooi waarwijzen. Morgen zeggen we hoe het is met korbalster Alice en haar coach Lutz Jacobi. Wat is er nou hipper als eigen groentes en fruit kweken? Wij doen het ook in ons eigen bienttuin. Groentekweker Aad Oostenbrug van Donkerbroek en verslagjouwer Miranda Werkman, die zullen dit keer onder slag met Nijzeelandse spinazie. En ik binnen de jitbaaien goed riep, maar ze hadden wel last van kikkers. Nou, wat zei je van Miranda? Die niet bijen. Best genoeg. Dat grutter koek ze net krijgen. Kikkers ben slecht op hierbijen. Kikkers? Ja. Dus die maakt ze wel voor, hè? Dus die maakt er namelijk gauw aan. Nou, deze keer weer er wel hellen, of niet? Die is wel lekker voor op een beetje ijs. Dacht ik. Klinkt weer goed, Aad. Nou, meestal weer aanplukken. Wow. Maar zit daar de kikkers? De kikkers die zitten erachter. Er ligt wel wat door, hè? Oh, mat even proeven. Oh. Lekker. Nou, hoeveel hebben we nou? En ik mag ze eerst wel even tellen. Want... Die is ik onfretten. Die is al onfretten, tot de kikkers kan voorzien. Sorry. Want ik ga je stiekem even een kleedshoe heen gaan. Want als dat net doet, dan best binnen een paar dagen bestaat in hierbij kwijt. En we gunnen iedereen wel wat, maar dit is niet maar wat toch zelf maar wat harder, dacht ik. Kunnen we die nog opeten? Jawel. En met mesken eraan snijden en dan... Zie je, dit snijdt er gewoon in. En de jitbaaiplant die gaat uit mezelf
Bij verder, hè? Ja, die stekt hem zelf eigenlijk, toch? Je maakt het nog de na-uitrenners. Zie je Ja. dat je het al... Zie je, die komen haast wel warteltjes zo'n soes met de grond drukken dan. Dat werd na je plan. Komt er even naar je plant nog. En zo kroept hij maar verder. En gaat dit de hele simmer terug dat die hierbij groeit? Ja, mooi lang. Ja. Ja, eind juli dan is het gebeurd. Ik had het idee dat ze namelijk uit Tugeliek eraan komen. Ja, dat je dan een week lang hierbij niet. Ja, nou dat is toch vaak wel zo. Het mooi waar is hartstikke geproduceerd bij hem, maar dit is een keer vrij lang terug. Maar dan, ja, alles komt toch vaak eigenlijk in het. Je kan ik net op vakantie, maar dan is alle groenten klaar. Nou, ik wil als al even voort. Waar heeft zo'n kikkers dan maar Nou, dan moet maar één meekomen. Ik kan wel op de goloer hè. Maar heel voorzichtig rennen. Als ze varieert hard is, krikken ze net voor mij. Nou, ze kennen meer in het zwart, maar ze kennen die net in het roze. Ik zie de zatraaien zitten. Ja, die poel zit hartstikke vol kikkers. Nou, die ben een slecht op hier bij hem. Die had ik in de kas en doe ik zo wel. Dus dan komen ze vanuit hier, ben ze helemaal in de kast om je het baan te hebben. Zie je in de tuin gewoon hoor, ja. En wat maak je daar nou zien van? Nou, niks. Sorry, dat is die andere die hier bij hem plukt. Die ene shirt wel bord nee, dat is vast een prins. Het is hier een natuurfilm dit, hè? Ja. Het is kijk een setje van de BBC. En hoe is het maar eens spekbjem? Nou, wie zal er nou wel eens een mee ondergang maken? Dat maakt nou eens even niet een beetje, denk ik. Maar het begint er, het komt op. Maar het is een beetje wierd. Dit is het wierdste gedeelte van Dit is het wierdste gedeelte nog van de tuin. Maar zoveel water, dat kan nooit, goed genoeg voor. Dus dan mij ben net door, dan ben je het ratje. Maar de droge raam een keer op, dan doen we weer een peer erin en dan hebben we nog tijd genoeg. Dus als mensen in de tuin door, dan zoeken ze, als ze hetzelfde hebben, toch op mij. Ja, dat hebben de ben gewoon bij die verratje al. En die mag toch even weer vervangen. Maar dat kennen we wel. Het is nog betierd genoeg. Ja, mooi. Doen we die de groen erin? Of? Nou, dit wordt hem niet meer. Dit is even voor het plaatsje. Dit is het warteltje. En daar zit een heel iets bladje al. Ja, typisch geval van gesmoord in de kiem. Ja, zo kan je dat wel zeggen. Best, ik ga eens een keer uiteten met die hierbij, want dan kerst dit wel een beetje last meidje. Dan gaan we even een Nieuw-Zeelandse spinazie poortje. Dit zijn stugge bladeren, het is wat vet, het is wat vetplantachtig. Ja. Maar het kost wel tijd al je aard. Er zit een productering, maar ja, wat is tijd? Hè? En waar haal je de tijd voor? Van goed eten en een stukje ontspanning in de tuin. Of je haalt het uit de winkel en gauw kleer, dat is maar krijg wij verkiezen. Plus dit kan je hele zomer oogsten. En gewone spinazie, dat kan mensen in warm. Zo gauw het warm wordt, begint dat te bloeien en dan kan je er niks meer mee. En groeit het ik weer op naar je als je het plukken? Ja, het wordt hele bosken. Elke week kan je er wel een meeltje aanplukken. Het rent steeds weer verder uit, weer hele lange slierten, het kroept overal heen. Maar heeft er wel een kilo van nodig voor een goed... Ja, dan mag wel een kilo hebben. Moest een beetje een meeltje ervan hebben. Maar dat lukt de zomer wel. Speciale tips? Goeie groen, vochtig houden en het liefst een beetje in het skaar. Want dat lukt je net helemaal, maar dat is het allerbeste. Maar goed, helemaal perfect zal het nooit lukken. En dan komt het wel goed. Verder niks met Nieuw-Zeeland een beetje, maar waarschijnlijk is het gewoon in onze provincie Zeeland waar op naai uitvoeren en hadden ze er maar een naam aan Nieuw-Zeelandse spinazie. Zie, dit is een reerdwiet beetje. Als die tros snijdt, hier wat een orenkleur als een echte reerbiet. Die ben wat zwierterig. Ja. Zie mijn herder even uit de boezem. Oh. Ik is lekkere salade van mij zeker. Ja, rauwtrode salade. Heerlijk. Ja. Lekker zwiert. Ja. Nou, het wordt mij te wierd. Zullen we maar even naar binnen? Even naar binnen. Het wordt hier van liqueur haast. En wat lekkers. Wat voor lekkers? Nou, ik dacht dan wat liqueur. Ik heb hier nog wat lekkers, maar dan kan wel wat liqueur omheen. En dan wat gagelliqueur. Met wat kroeren, wat munt. Want dit hebben we toen planten in de gagel. Ja. Nou, daar snijden we even af. Moest je snijden, want ik ben net vertrouwd met het mes uit. Nee, ik wel. Hoeveel materiaal? Nou, een takje. Hoeft net zo groot. Zal niet stakje? Ja, er zit smaken aan. Oh ja, dit is dat kanielige weer. En piepermunt? En een beetje munt. Maar het wel met de scherpe kant van het mes snijden, Ja. dat wordt vaak beter, ja?
Heerlijk. Ja. Nou, ik ben benieuwd. Het was van mijn makkers. Zullen we daar wat lekkers van meten? Zeg maar, smes maar weer om. Ja. Ja. Zie je dan hier een stukje warme suikerballen. En dan doen we daar even wat dwergkweeërs op. Toetje. Toetje. Maar dit ken ik als hoofdgerecht. Ja? Ja, het lijkt lekker toch? Ja. Hier hebben we net meer hierbij. En trouwens, daar zit nog maar 4 in. Nu krijg ik al wat uitslag voor me. Dan ga ik wel een kilo opeten. Nou, doe een erbij erbij. En dan doen we daar een beetje gagel muntlikeur omheen. Zelf maken. Zelf maken. Uit de eigen Uit binnen. de eigen tuin? Ja. En... Gagellikeur. Oerzoekenballen. Ja. En ijs. Ik ga lezen als het wat de volle gagel broekst in die likeur, dat kan hallucinerend werken. Oh. Als het waar hierbij. Wil je het recept weten? Sjoch dan op uw Facebookpagina. En we komen dit seizoen nog 1 keer weer om in de Bientuin. En dat is in uw laatste uitsturing op 20 juni. En je mag dan ook vragen stellen. Dus wil je wat weten over wat je nou van het simmer alle je wol en net dwaamatten in de tuin? Mail dan die vraag alvast. En dat kan naar bient@omroepfriesland.nl. En je kunt ook een berichtje sturen op Twitter. En broek dan even de hashtag Bient. Morgen dan is Bient er weer. Nog een noffelijke jong. Ik doe aan korfbal, jee!